Recent kwam er een artikel op uw website voorbij dat bekend werd dat Eerbe Alberts wenachtig in dan woord ophouden zal als steertelid voor het CDA Friesland. Hier in de studio is Alberts onskoot om het erover te hebben. Welkom in de studio, Alberts. Mooi dat jou er binnen en tijd vrijmaken hebben om je deel te komen. Ja, nou dank voor de uitnodiging. Kun je eens vertellen waarom of jou ophouden zullen als steertelid van de Provinciale Staten? Ja, dat kan ik wel uitlezen. Ik heb het zo'n heel idee. Ja, en er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. Hè? En normaal gesproken dan zit je de periode uit. Hè? Dus 4 jaar. Dus dan zoek ik het in totaal 8 jaar hebben. Alleen ik heb wat verhoringen op mijn werk. En dat geeft me meer tijd kosten. En ik ben wat meer in het boeteland. Dus voor mij weer het moment om eens even heel goed na te denken van... kan ik dat nog op een goede manier combineren? Ja, toen heb ik het besluit nam om vader Simmen te stoppen. En dat is ik wel een redelijk natuurlijk moment. Want dan ga je steeds maar 2 keer 4 jaar volmaken binnen de politiek. Nou, krijg ik net. Want normaal zoek ik nou tot maart tot de verkiezingen. Dat red ik net op. Dus ik ben iets jeder. Alleen er is wel een opvolging voor dus ik ben naar politiek CDA-talent mooi kans om steertlid te worden. Ja, je zei het al, ik had binnen mijn orenwerk uitdagingen. Wat doe je dan voor werk ook, vreeg je mij? Nou, ik werk voor Wageningen University and Research en ik ben verantwoordelijk voor de Dairy Campus in Ljout. Dat is een innovatiecentrum voor de melkveehouderij. En wij doen een hoop nationale en ik wil internationale onderzoeken. En er is een hoop gearworking internationaal. En specifiek ik wil mijn Aziatische landen. En we hebben een behoorlijk groot project in China. En daar ging ik binnenkort ik heen. Nou, dat is ik heel erg nieuwsgierig. Dus daar heb ik wel heel veel nacht aan. Maar ja, het is een serieus project en dan het steer te werken. En op een gegeven moment, dan gaat dat ik een beetje knel. Dus dan mijn keuzes maken. Ja, dan ben je misschien wat minder om in de tijd. Want hoeveel tijd neemt het eind, het politieke werk steeds maar? Best wel volle. Vooral als je het politieke werk ik serieus nemen willen. Maar globaal is het ongeveer 15 tot 20 uur in de week, denk ik. En een fractievoorzitter heel vaak krijgt iets meer. En dat gaat dan met name over toch wel, vooral als je coalitiepartij binnen, dan is er wat vaker hoe is over bepaalde thema's. En vooral om als coalitie ik inriedig naar boeten te komen. Dus dat vreegt vaak wat meer hoe is aan de achterkant, zeg maar. Ja, jij bent dus fractievoorzitter van het CDA Friesland. Ja. Provinciale Staten had er mijn orenzaken doen als in de gemeente bijvoorbeeld. Kun je ons dus meenemen in onderwerpen of wichtige zaken die te organiseren spelen hebben? Jawel. De gemeente zit wat dichter bij de Friese bevolking, denk ik. En de onderwerpen die wij in de steden bepraten zijn vaak wat abstracter. Dus dat gaat bijvoorbeeld door economie, economische structuurversterking. Het OV, dat zit dan wel wat dichter bij de meesten. Maar het gaat ik bijvoorbeeld heel veel over het rondelijke gebied. Hè? Dus de rondelijke waardering, dat soort thema's. Maar nou ik bijvoorbeeld de provinciale wijnvisie. Die is wie onder weken in de steden. En over 2 weken is het de provinciale havenvisie. Dat zijn iets abstractere thema's, maar op de lange termijn wel belangrijk voor Friesland. Ja, je reflecteer je eigenlijk al een beetje op Aron Wieken, maar hoe zie je waarom op Aron Jeren? De verhoudingen binnen namelijk best wel bijzonder. Er zit onder andere een hele grote partij in de steden en aan de andere kant ben er ook een aantal eenmansfracties. Is die situatie makkelijk of moeilijk om besluiten te nemen? Want ik ga nou 2 perioden meemaken. En de eerste winnen verhouding nog relatief traditioneel. Hè? Dus de traditionele partijen die dan een coalitie vormen. Hè? Dus Partij van de Arbeid, VVD, hier in Friesland FNP, CDA. En CDA is ik heel lang de grootste geweest. Ja, en dat is na de verkiezingen van 23 is het verloren. Toen kregen we natuurlijk een keer de opkomst van BBB die met 14 zitten in de Staten kwam. Ja, en uiteindelijk is het meeskenwerk. Hè? Dus qua type meesken werkt dat eigenlijk best wel noffelijk. Alleen nog een nieuwe partij die haar oor zoals een partij zoals de Mine iets minder historie, iets minder kader.
En dat maakt het wel eens ingewikkeld. Dus dat vreegt in die zin meer tijd. Maar ik denk op menselijk vlak, want uiteindelijk is het meeste werk, als je genoeg in elkaar investeren, kan het ik heel lang goed gaan. En hij hem daar als CDA een soort bereikt? Of bereiken kind wat jou woont? Ja, dat is altijd moeilijk. Wij zijn natuurlijk een middenpartij, dus wij zijn net van de gemakkelijke politiek of de meer de populistische uitspraken. Dus altijd vanuit de inhoud politiek bedrouwen. En ik denk dat het dus wel heel goed slagen is om op dossiers die soms wat minder zichtbaar binnen, maar bijvoorbeeld provinciale financiën of de provinciale bedrijfsvoering, om daar echt wel meters te maken zien. Maar daar ben ik wel een aantal oorzaken waar wij wel heel blij maar binnen. Maar het is altijd heel, voor CDA's is het altijd heel lastig om heel expliciet naar boeten te brengen van nou, wat hebben we al hier bereikt. Dat komt omdat wij, zoals ik al zei, wij zijn echt een middenpartij die het vanuit de inhoud en vanuit christelijke waarden politiek bedrouwt. Ja, en daar je het populisme, maar je hebt daar dus net bij. Nee. En in juni staat jouw ASKI dus op een planning. Is de naar je fractievoorzitter al bekend? Ja, dat is Karen van der Velde Ronda uit in Aardige, Smellingeloon. Die neemt dat van mij oor. Ja. Goed. Dank u wel dat jou hier even welkom wonen in de studio. Ik wens je een heel soort succes bij de derde campus van Wageningen University en een heel goed weekend. Ja, dank wel.